Het is manje 9 februari. Dit is de Sportcast. Mij on tafel oud Cambuur-voetballer Sandor van der Heijden. Sandor, welkom. Ja, Cambuur had geen wedstrijdritme en verliest van Jong PSV. Heerenveen had wel wedstrijdritme en verliest met 4-0 van FC Twente. Maar wat gebeurt er met die als het ook geen ritme heeft? Nou, dan worden we wakker en dan... Ja, dan gaat een dag zoals die gaat. Roelof? Ik ga geen ritme nodig van de Sportcast. Andor? Ik ben een beetje zo'n dieseltje. Die moet eerst even warm draaien, maar dan, als het eind dichterbij komt, ja, dan ben ik er. Voor mij een volstrekt onbekend fenomeen. Ik doe de erger hier en ik minder. Goed zo, in elk geval. We hebben weer een soort te bepraten in een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen krijgt een pak slaag en verliest bij 4-0 van FC Twente. En Kening Winter docht Cambuur de das om. De Ljouwt is in weer ijsvrij. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is een Sportcast van Omroep Friesland. Wow, wat een mooi doelpunt is dit voor FC Twente. Prachtig doelpunt van de man bij rechtdoemer Sois, Ramis Serouki. En het is 2-0 voor FC Twente. Doelpuntenmakker is de linksback Mats Rof. De hekje FC Twente weer via Lammers bij de vastzet. Ja, 3-0. Ja, 3-0. Oi, oi, oi jongens, wat een off-day. Wat een finale Grutta uitstraffing is dit. Nou, Rots, is het nog erger? Ja, je hebt nog erger. Linson verschuren bij de vastzet. Oh, wat een mooi goal. Ja, het wordt zelfs 4-0 voor FC Twente. Een pak op personenmieter. En hier aan tafel Geert van Thun, Andor Faber, Roelof de Vries en nogmaals Sandor van der Heijden. Welkom, speciaal welkom voor Sandor. Maar eerst even Roelof, hoe wie die weeken? Nog een chin en hiervoor? Ja, en nog geen enkele medaille. Dus het is een sombere week. Het is een hele sombere week, ja. Depressieve tijden. En het bloed maar koud, ik zag er eindig van. Ja, dus eigenlijk is er niks positiefs. Nee, helemaal niks. Hè? Nou goed jongens, de winterspelen ben je niet uit aanzet. Ja. Zorg je hem direct nooit? Ja, ik vind dat vind ik positief. Ik vind... Ik just al wel eens rodelen. Ik neem maar iets. Alleen nog één keer in de jou hier. Ik hek. Ja. Dat is toch geweldig. Mooi eigenlijk. sport. Ja. Ja. Daar zit direct voor, Ja, Sandor? ja, zeker. Ja, biathlon hè, vind ik heel mooi. Ja. Oh, Dus die dat biathlon, zie ja. dat zie je ook nooit. Nee. En als je ze dan ziet langlaufen eigenlijk en dan iets hoger tempo. En dan moeten ze schieten en dan moeten ze die hele ademhaling in één keer in de rust krijgen. Ja. En dan missen ze en dan moeten ze een extra rondje skiën. Och man, ja, dat vind ik echt Stress. machtig Ja, mooi. vind ik ook mooi. Ja, vind ik echt mooi. Nou, Nederland nog geen medailles. Komt al hier toch het OKT? Oh, op het moment dat we dit uitvoeren hebben we medailles, Arjen. Dus Ja. Oh ja? Ja, dit is achterhellen. Ja. Dus, Oké. we hebben de eerste 12 medailles binnen, jongens. Lichaam en kop. Zilver en goud, man. Ja, mooi hoor. Ja. Mooi, Ja, hoor. wacht even, Femke. 1 of 2? Ik denk draaien. Draaien ze Ja, dan? ik denk Ja, Takagi. Takagi. Ja, Oeh. Takagi Goed 12. zo. Nou, genoeg goede Olympische Winterspelen. Oh, sorry. Want ik weet trouwens dat Foppe en Riemen, dat zijn net alleen nog 2 iconen, maar dat ben ik 2 verste joggers van de Sportcast. En Hion Dal, die zitten nou echt op het puntje van de stoel nooit te weten dat Sander van der Heijden om deze tafel zit. Dat valt mee. Nee, dat die is ben echt zo. fan. Ja, die ben Ja, fan. fan. Die ben fan, want dat is leuk. we Dat zullen is laatst een Heerenveen evalueren. We kunnen Cambuur ook evalueren, maar ja, die voetballen nooit. Oh, deze- Ik ben wel wat dingetjes te evalueren. Ja, maar hè? ik ben wel wat dingetjes te evalueren. ben wel wat dingetjes te Dat lijkt het mij ook wel, ja. Ja, goed zo. Winnen we trouwens al wanneer al die wedstrijden inhellen worden? Nee. Nee? Alle jaar in februari. Arjen. Al die in februari? We stieren op zo'n begin al een jochen. Ze willen Europa in, krijg je Europees schema. Hè? Zo Ja. is het, ja. Zo is het. Ja, maar dan kan het aan zijn wijze dat we gewoon 6 wedstrijden hebben in joggetje dagen. Nou ja, er stieren zo'n wedstrijden pland in 28 dagen. Dus in dat groep nou steeds dichter in elkaar. Dus Het is onmogelijk om alles nog in deze periode. Nee, Nee, dus nee, dat gebeurt Nee, ik niet. ken het. Goed zo. Wie Oké. geen stelling? We beginnen nou naar de stellingen. Oh. We beginnen nou naar de stellingen. En Sander, ja, dat wist het. Hè. Daar zit je zo vaak aan deze tafel. Ja. Bij jouw antwoord. En dan kunnen we er altijd letten op waarom komen. Maar de eerste is verkeerd. Al die wedstrijden die net terug gingen, dat kost het Cambuur net alleen het kampioenschap, maar ook de promotie. Nee. Nee. Andor. Dat Attegraaf, Cambuur Vlitterseel, viel als een kapitein die het zinkend schip verliet. Nee, zeker net. Nee. Sandor, Robert Muren is de beste spits die het ooit bij Cambuur voetballen heeft. Maar je mag erop terugkomen. Dan zeg ik ja, Ja? maar ik kom er wel op terug. Dan geven we naar Roelof. Robin Veldman, die verwacht waantje een reactie van zijn spelers. Eerlijk zijn, verwacht ik heel nog niet.
Nee, Nee? Nou ja, dat mooi. verwacht je wel wat. Dat vervest. Oké, Andor, Henk de Jong, wat meer naar je vrouw Diana luisteren. 100%. Ja. Ja, We oké. zien altijd naar de vrouw luisteren. Ja. Geert, doet ik een jong kerel weer, is er nog nooit een wedstrijd oorlogs vanwege Huddersfield. Wel nee, jong. Speel die man. Oké, goed zo. En dan gaan we naar Sandor. Ik kan eigenlijk niks benemen wat er goed gaat bij Heerenveen in Twente. Nee. Nee? En de laatste is dan van Roelof. Dat Heerenveen mij grote cijfers verliest van FC Twente. Dat komt echt toch het OKT? Nee. Nee, OKT nee. heeft geen schuld. Oké, ja, want jongens, even hoe Heerenveen. Want Heerenveen is de enige betellen voetbalclub uit Friesland die in actie kwam. Dramatische wieken. Veldman zei altijd van Utrecht PSV is er geen enkele ploeg die het dus echt volledig van de matten spelen het. Nee. En er komt dus nou Twente bij. Ja, en ik vond PSV eerlijk zijn eigenlijk ik al vol. Hè. Ik vond het net zozeer dat PSV zag goed weer, maar ik vond Heerenveen en PSV ik al min. En ik vond Heerenveen eigenlijk zijn Grace eigenlijk ik al min. En ik vond eigenlijk dat ze het Feyenoord naar de winterstop ik net goed. Dus het hele hier weet al meer. Maar Nou ja, dit hier eigenlijk vol. Het verbaast me. Ik snap, ik kan er net echt de vinger achter krijgen. Want ik ben echt hoopvol. Ik ga je al roepen, we gaan Europa in, lekker opportunistisch. Maar dat zie ik vooral op basis van het voetbal in de eerste seizoenshelft. En nog meer op basis van die laatste 5 jaar wedstrijden. Die ze toen bij Sparta uit, Heracles uit. En toen hingen ze echt een hele goede reeks. Maar ze voetbalden ik echt heel goed. En ze zien natuurlijk qua expected points. Ik op het tweede plek. Wie al die signalen, goed voetballen. Ze hier iets meer punten pakken matten. Maar dat komt wel. Maar ja, Kijk, wat je zegt, dat klopt ook echt. Want Heerenveen speelt echt leuk voetbal. speelde eigenlijk. Nou, maar Komt misschien wel weer. ja, maar de periode januari, februari zie je niet bij heel veel clubs heel mooi voetbal. Dat is altijd, bij iedereen is dat is gewoon punten sprokkelen. En hoe kun je dat dan? Ja, dat is met weer, slechte velden, harde velden, kou, wind, Doe hier steek nooit zin schorsingen, in. blessures. Januari, februari. Nee, dat begon meestal in november al. Maar dat zie je vaak. Het is dan meer sprokkelen. Eigenlijk voor elke club, hoor. AZ Ajax wie ik net om oor zien. Dus Nee, dat is, nee, die theorie snap ik wel, ja. Plus, kijk, Heerenveen. Ik had ook verwacht, en ik denk iedereen, dat als je dit niveau op de mat legt, dat je eigenlijk hoger staat. Ja. Alleen, maar ik vind Vente wel een goede spits namelijk. Mhm. Alleen hij schiet er niet 15 in of 20, snap je? En als je een spits hebt die er eventjes in een slechte wedstrijd in zo'n Ja. periode een keer de 0-1 binnenschiet of een keer de 2-2 maakt of een keer thuis dan 2 goals maakt en je hebt 5-6 punten meer, dan is een mindere periode wordt niet echt aan het licht gebracht, zeg maar, omdat je ook wel punten pakt. En dat ligt niet alleen maar aan de spits, helemaal niet, want ik vind Vente echt wel een goede spits. Alleen je mist wel ergens doelpunten bij Heerenveen in de spitspositie. Ja, want Trenskov die maakt wel een goal. En Brouwers die maakt wel eens een goal. Zo heb je... je hebt wel jongens die goals maken. Maar het is wel lekker als je een spits hebt in je team. Die even wat extra... Of zo nu en dan even een goal maakt als het een keer... Want je speelt niet altijd goed. Nee, nou, Maar dat is nou zeker het geval. Maar dat In is wel een FC beetje, Twente. toch, ik heb de samenvatting van Twente Heerenveen. Maar dan heeft Wees blij. Dan heeft toch het idee, dit is Ja. de ondergrens voorbij. Of Ja, niet? maar dat is ook weer... Kijk, PSV uit beker, laat eerlijk zijn. Iedereen, Nee. 100 van 100, die zeggen, daar vlieg je uit. Ja. Dus dat is helemaal geen schande. Nee, dat is geen schande. Twente uit kun je ook verliezen. En Twente uit kan je... En je is kan wel ook een keer verliezen. slecht spelen. Ja. En dat Twente echt een keer goed is. Want die waren ook wel goed, hè. En wat Robin ook aangeeft, op een gegeven moment de druk zetten... Hè, dan maken ze de afspraak, komen ze niet naar. En dan zie je er heel slecht uit. Ja. En dan sta je 2-0 achter. Nou, en ga dan maar eens een keer in een... Nou ja, als het niet helemaal lekker loopt op zo'n dag... Ga dan maar eens uit bij Twente... Ga het maar eens omdraaien. Jongens, dat gaat 99 van 100 keer niet gebeuren. Nee. Ze even jaren naar de onvierde, Luc Brouwers, naar ouderin van de wedstrijd in FC Twente. We kunnen heel zielig gaan lopen doen. Voor mij is het heel simpel. Morgen overmorgen is het elkaar hard aanpakken. Is het de waarheid vertellen. En dan is het gewoon weer kopje op en gas geven. En ook gewoon weer het vertrouwen terugvinden in jezelf, in het team, in elkaar. Want ja, we moeten gewoon door.
Ja, dat zei de onvierder. Me koorde weer niet vertellen. Straalt net echt vol uit, hè? Dit is net zoals we Brouwers kennen. Hij zit er echt wat als een Hij dik trekt met vogeltje. 4-0 verlen, hè? Ja, dat Van het kastje naar de morgen. Dat snap ik wacht heel even, goed, hij is die dat de toch net als bravoure een even weg vogeltje? is. Nou, als Ja, zijn ik weet het helemaal niet. als dat zijn het een eigen vogeltje is. stagieurs, er zit net vol... het zit net jij vol dat in. nou? Ah, ik weet je, dit is echt zo'n... Wat nou ga je naar Go Ahead uit, toch? Ja, waantje. Succes. Ja. Je zit, nee, maar dat is echt zo. Dat is, Moeilijk. want iedereen verwacht, nou ja, Go Ahead die staat 14 of het is 15 of die, Tel staat thuis 1-1. Ja. Die moet druk Heerenveen echt wel winnen en zo. Ja, hartstikke klopt, hè? Statistisch gezien, alles klopt. Maar ik heb het veld ook even gezien van Go Ahead. Nee, maar ga daar maar eens goed op voetballen. Hè? En Heerenveen is voetballend 100% beter dan Go Ahead. Maar nou zei Maar Luc ga- Brouwers, hè, Sander, van Ja. we moeten elkaar weer niet vertellen. Ja. Hij staat dat wel eens vaak mijn makken bij Cambuur. Na een dramatische prestatie, elkaar even de weer niet vertellen. Ja, maar En helpt dat dan? nee, maar weet je, dat zijn gewoon de standaard. Weet je, dat zegt iedereen. En dat zullen trainers ook zeggen. Er zijn harde woorden gevallen. En dat soort termen, die hoor je overal. En die hoor je ook bij Manchester City, hoor. Bij wijze van. En dat is maar net even van, goh, ook naar de buitenwereld toe. Hè, en ook naar de supporters toe. Ik snap alles ook wel. Een holle frase. Ja, weet je, en er wordt een keer wat gezegd. Maar ik denk dat er eerder harde woorden komen als je de beelden terugkijkt. En dat een trainer dan bijvoorbeeld gaat zitten met jongens of met de hele groep of met een linie. Dit zijn afspraken. Waarom stap jij nou uit? Hebben we niet afgesproken? Want dan komt die andere achterin, de 6 of een 8 stapt niet uit. Terwijl de 10 uitstapt. Waarom is dat niet? Ik noem even een voorbeeld. Maar dan worden er harde woorden gevallen. En kijk, in zo'n kleedkamer naar de wedstrijd is het schande en ik kan niet. De volgende keer moet het echt anders. Nou, dat soort termen, dat wordt gewoon geroepen. En dan ga je de bus in. Zullen Maar wij ook uiteindelijk- eens even flink de wie iets is naar deze podcast? Is daar reden voor? Nou, misschien wel. Misschien komt die reden nog. Maar ja, misschien kunnen we dat eens dan. Kunnen we dat eens introduceren? Nee, maar op de wij- podcast? Zocht totaal elke geen week. enkele needzaak. Nee? Sorry? Nee, wij spelen elke week de Champions League. Eigenlijk wel. Want Roelof, Dylan Venten, die koe net mooi dan. Nee. In FC Twente. En te volle hinder van een koetblessure. Dan ben je toch benijd van hoe zal Robin Veldman dit oplossen. En de centrale verdedigers van FC Twente, dat ben Robin Prupper en een hele gevaarlijke Israëliër. Die ben beide 1,90 meter. En toen dacht Robin Veldman, het is misschien wel een goed idee om Mauricio van Axel Dongen in de punt van de onver te zetten. Nou ja, dat kind dan nog. Maar als je dan van achteruit alleen nog maar lange ballen krijgt op Mauricio van Axel Dongen. Verleden weekend zou dus ik hier begrutsen met Dylan Vente. Hier is dan ook begrutsen met van Axel Dongen. Ja. Ja, nou ja. Ik denk dat de keuze dan is van we zullen wat meer onder druk komen te staan. Dus als we snelle jongen voorin die we gypstoeren kennen. Dat zal wel een beetje het idee Westhaak stel ik me zo voor. En ik vind Hij verleert alle duels. Van Axel Dongen Ja, een goede maar- voetballer. Maar ja. Dat. Kijk, dat ligt misschien... dat ligt niet aan van Axel Dongen, vind ik. Nee. Want die staat in de spits. En ik weet wel zeker dat Robin daar een goed idee bij had. En ik snap het ook wel. We hebben dat een keer met Van der Streek gedaan. In de derby zetten we Van der Streek in de spits. Die pakte wel goed Als- dit, Sander. Nee, Nee, die niet. de eerste keer niet. Oh, eerste keer niet. Het was de allereerste Van keer dat we nul. Van der Streek in de die. spits neerzetten. En iedereen sprak er een schande van. Uiteindelijk werd hij spits. Ja. En toen was het een mooie keus. Maar op dat moment dus niet. Zo betrekkelijk is het ook. Alleen ligt dat aan Van Axel Dongen? Nee. Ligt dat aan je opbouw? Durf je in de grolsvesten? Durf je echt, zeg maar, op te bouwen zoals je op trainingsveld ook doet? Want ze hebben er ook op getraind. En dan kom je er waarschijnlijk wel eens nu en dan door. En ik snap ook, dan train je tegen de Wissels. Dat is een ander niveau dan tegen Twente. Maar misschien heeft Robin ook wel verwacht dat ze een betere opbouw zouden kunnen verzorgen. Waardoor je uiteindelijk met een Trendsco die naar binnen gaat. Of die daar in de bouw komt, dat je hem weg kan steken. Kijk, dan is Van Dongen natuurlijk wel een heel gevaarlijke spits ten opzichte van die twee grote jongens. Ja, maar aan de andere kant, zo'n Jack deze kind, dan zet je juist Joris van Overheem centraal achterin. Want dan weet je in elk geval wel verzekeren van een goede opbouw van achteruit. En nou lid toch vaak de chinstonder Sam Kersten vrij. Ja, en dat is nou weer een wat mindere opbouwer. Ja, mindere. Maar ik denk als jij ook Sam Kersten kan heus wel een opbouw verzorgen als hij niet heel hoog onder druk gezet wordt. Maar ja, kijk, dat zijn keuzes vooraf van een trainer. Terwijl je weet niet wat een tegenstander altijd doet. Dat weet je niet. En je weet alleen wel dat je je spits niet hebt. Je tweede spits die is niet helemaal fit. Dus wat moet je er neerzetten? Je moet er of een middenvelder neerzetten of een buitenspeler. Dat kan niet anders. Ja, of je moet Willemsen er neerzetten als aanspeelpunt. Als je lange ballen... Maar ja, dat is ook een centrale verdediger. Snap je? Dus je als trainer ga je echt op zoek naar iets waar je denkt van... nou, op deze manier kan ik gevaarlijk worden ook met mijn spits. Terwijl je hem niet hebt eigenlijk. Ja. En ik denk dat
het kwam er niet uit, omdat je ook voetballend daar gewoon niet kwam. En wat vind je dan van de tactiek? Want Heerenveen speelt het vaak met boetespelers. Aan de linkerkant is het dan Ringo Meerveld. En aan de rechterkant is het Trensko. Die gaan bijna naar binnen daar. Werd er geromd ontsteerd van de beide backs. Die moeten er dan oorheen verlenen. Wat vies je van die spelopvatting? Ja, dat is mijn persoonlijke spelopvatting. Maar ik vind het wel heel gevaarlijk als backs zeg maar in een overlap komen. Dat vind ik wel gevaarlijk, want je kan een 2-tegen-1 situatie creëren. Ik ben er nooit zo'n voorstander geweest om een buitenspeler naar binnen te laten spelen en een back hoger te laten staan, zeg maar. Dus ik ben wel iemand van, een buitenspeler moet aan de bal komen, zeg maar, en die mag naar binnen dribbelen en je back die komt er overheen. In plaats van, die buitenspeler gaat al naar binnen spelen en je creëert eigenlijk een dubbele 10. En waarbij je back zeg maar eigenlijk linksbuiten wordt. Sagarietje staat wel hoog. Ja, maar dan staat hij er, snap je? En, Ja, dat bedoel ik. Nou herstellen dat hij komt in plaats van dat hij er staat. Ja, maar dat is persoonlijk. Dat is met Nederland zelf ook zo. Dumfries staat ook vaak hoog. Ja. Koeman zal echt wel weten. Die zal er meer verstand van hebben dan mij. Dus dat heeft ook wel... soms werkt het ook. Alleen ik ben wel meer een voorstander van er komen en een 2-tegen-1 situatie zeg maar gaan creëren. Want dan die jongen die eigenlijk aan de bal komt, een Meerveld of Trensko, dat zijn eigenlijk de jongens die het beste zijn aan de bal. En het mooiste is, als je dan een overlap hebt, vaak gaan de backs mee met de overlap en dan kan jij naar binnen dribbelen, waardoor je weer iemand uit moet laten stappen, centraal. En dan komt de ruimte. Ja. En nu zie je toch vaak dat de back hoog staat. En dan wordt het wat statisch. En die krijgen wel eens een bal. Maar dan speelt hij hem ook wel weer eens geregeld terug. Maar Geert en ik komen nog uit het tijdperk dat we in de backs hadden de minste voetballers. Ja. Ik wist zelf ook rechtsback. Maar dat is nou niet Spelen op anders. Ziegen inderdaad. Ja. Nee, maar dat is nu niet anders. Ja, maar dan dan snap ik het eigenlijk net. Want ja, Broude die had nou 4 assists achter zijn naam staan. Sagaritis had 2 keer gescoord 1 assist. Maar dat ben nou de meesten, weet je, van verwacht je dat die moet nou aan zijn assist Jan. Maar die assist die komt heel vaak net on. Dan zou je toch eigenlijk zo dat er gewoon de boetespelers van hadden. Ja, maar een back kan wel een assist geven. Want Mauro gaf gisteren bijvoorbeeld ook een assist op de 1-1. En bij Twente is het toch gek. Ik bedoel, Mats Rots die het al een stuk als 4 of 6 doelpunten maken. Maar Roy het al meerdere doelpunten maken, assists doen. Maar Mauro kreeg hem mee van Perisic. Ja. Die komt aan de bal. Mauro komt er overheen. Een back moet kiezen. Hij geeft hem mee. En zo'n chipje, die komt dan goed aan. Die komt ook heel vaak natuurlijk niet goed aan. En dus wordt hij weggewerkt. Maar dan creëer je wel een 2-tegen-1. En dan komt hij echt. Maar over Heerenveen, eerste seizoen zelfs, leuk voetbal, superlatieven wat dat betreft, maar wat weinig punten. Ben je enthousiast? We zitten een beetje handen te wrijven voor de tweede seizoenshelft. Ja. Maar nou valt het eigenlijk voor jouw wedstrijd op die chin. En net nog qua punten, maar ik wil op en af qua spul. Ik zie me dan afvragen, hoe schatten we Heerenveen misschien net een beetje? Bissen wel zo goed als dat wij denken. Top 7, top 8. Is dat realistisch? Ja, vind ik wel realistisch. En maar dat kan, nou inmiddels. Ja, maar dat kan ook zo zijn. Kijk, het zit ook wel weer redelijk dicht bij elkaar. Qua spelopvatting vind ik Heerenveen eigenlijk, laat ze alsjeblieft 5 of 6e worden. Want het ziet er gewoon superleuk uit en ze willen goals maken. Het is belangrijk om te voetballen. Ze volle risico als Heerenveen in de opbouw neemt. Er zijn net volle ploegen in Nederland die dat doen. En dat is juist mooi. Eigenlijk moet je daar al punten voor krijgen. Ja, eigenlijk omdat je wel. het stadion vol krijgt. Ja. maar dat is ook leuk om naar te kijken. Dat is belangrijk, maar En we staan nu Heerenveen al 12e, 13e. Ja. Dus Maar Ja, klopt. dit nog steeds Maar heel tegen je hebt wel een leuk gevoel vanuit de eerste competitiehelft. En daarvoor stonden ze ook wel als 12e. Ja, dan wie het En dan wa- vereinigen. ja. Jawel. Maar goed, na zijn mannen is dat goede gevoel natuurlijk wel gauw verdwenen. Want dan lijst Utebeke van 2 kansen op Europees voetbal is er nog 1 uur. En dat wordt ik steeds lastiger. Op Ja, maar dat is wel het realisme wat er moet zijn. Kijk, Heerenveen heeft natuurlijk niet 15 spelers in de selectie die zomaar allemaal even in de top 5 mee kunnen. Nee. Dus de spelopvatting kan iets extra's brengen waardoor je hoger kan eindigen. En wat ik zei, als Heerenveen bijvoorbeeld een spits had gehad, of Vente had er nou 15 ingeschoten, dan hadden ze nou 60 gestaan. Ja, En deze periode is niet de periode van het mooie voetbal eigenlijk. Nee. Dat zie je gewoon weinig. Want het goede gevoel, hoe zit het eigenlijk met het goede gevoel van Cambuur? Want die hadden maar 1 wedstrijd spelen. Nee, 2. 2. ADO en Jong PSV. PSV in 2026. 1 keer wees, 1 keer verlies. Ja, waar dat Henk de Jong zwaarder of net? Nou, ik denk net dat hij er rustiger van wordt. We stonden rustiger van. Nee, ik wil er wel een beetje onrustig van, moet ik eerlijk zeggen. Want
Jong PSV, ik hier was scoren, hè? Ja, Ik zei dat verliezen ze. Want dat is namelijk een hele goede ploeg. En als je dan zelf net helemaal top bent, dan ga je er al daar op een hergang. Dat is appeltje eitje. Nou, dat gebeurde dan ook prompt. 4 dagen later verliezen van MVV. Dus dat is ook wel een paar. Nou, dat wil ik net maar zeggen. Nee, maar het kan wel een hele hoor elftal wedstrijd. Dat heb ik net nooit, jongen. Maar Redelijk hetzelfde. ja, redelijk hetzelfde. En jong ploegen uit en tussen is een wereld van Ja, zeker een wereld van verschil. Ja. Ik heb het idee dat Cambuur, ja, hoe die wedstrijd van de Wiekelien net nog niet te bescoren, maar dat Cambuur net echt een antwoord hier op dat Stijn Schaars zijn opstelling oors die je als in de wedstrijd daarvoor. Want ze spelen meestal gewoon maar fjouwer rijden. Ja, die zijn dan net. Nou wie het echt een soort van treien, fjouwer in een twa. Ja. En dat Cambuur daar net een antwoord op hier. Maar goed. ja. Maar goed, wedstrijdritme, dat zoek in, hè? Dat zoek in, hè? Dat hoeven we nou misschien net nog. Het is een weekend. Nee. Maar Henk zei het zelf van, hij wilde net hoe zeuren, maar mist Cambuur direct wedstrijdritme? goed, dat is, ze kunnen het goed trainen. Ze trainen nou in Epe. Ja, ze moest naar Epe, dat moest 120 kilometer. nou net meer, hè? Ze hebben in Epe traind al een 4 dagen, maar ze trainen ook gewoon weer in. Ja, nou weer, we zitten bij Ja, Friesland. Henk de Jong wil graag bij Dynam, weer op natuurgas, maar ze trainen deze weekend toch gewoon weer bij Frisia, Ja. op Keusgas. Ja. Dus, Want oors is het een ijsbaan. Bij Dynam is het een ijsbaan? nou net. Nee, want, maar hard. Ik denk dat Ja, hard het is hut, ja. Oké. en dat, misschien dat het veel stikken makkers als de nou in deze omstandigheden op speling is. En ze willen natuurlijk. Maar ik denk dat hij er variëring rustiger van trainen. wordt. Ja. Het is een heel lastig. De kies beter. Wel eens nog elke dag, maar, Henk? niet elke dag, maar wel heel vaak. Heb je vallen, Maar hè? dat is... ja, maar dat weet je, ik denk dat het... als je alle wedstrijden continu wat ziet, als je teletext had volgt... En dan wel zie je lekker, hè? Almere weer gelijk spelen. Ja, maar ja, zo is het toch? Dat is Ja. fijn. En de laatste en- seconde verliezen Voldoen, van ja. Rode JC. En dan verliest Rode JC weer. Nee, maar lekker. en het klopt helemaal hoor. Want natuurlijk is het wel fijn als je elke week een wedstrijd speelt. Of een keer 2 in de week, of een keer 3 in de week. En dan een keer 1 keer in de week. Natuurlijk is dat beter en lekkerder en fijner. En, absoluut. maar kijk, ze hebben nou 3 wedstrijden minder volgens Ja. mij. Ja. En 9 punten voor. Ja, 8 punten voor op de nummer 3. Nou, En 3 wedstrijden minder dan de Graafschap, de nummer 3. Ja. Dus Ja. als je die 3 wint, dan Ja, heb maar je... dat ja, maar je punten. maar ook al weet je de 3 niet. Nee, Stel je wint de 2. nog, ja, Ja, de wel best 14. los van verliezen, dat is weer. Maar En de Graafschap, het die, is salut, dat is joh. hartstikke leuk. En die zullen ook nog wedstrijden winnen hoor. die winnen vreed lekker bezig, wat ik zei. Ja, maar die hebben een maand terug ook weer een mindere periode gehad. Maar ja, Met je jonge Ajax, die ik zwak weer. Valt al wel wat mooi. Hij heeft die vallen, toch, Henk de Jong? Ja, al een waasje. Toen mij die Iersel codereert, toen toch Henk Maas toch maar naar het stadion. En Net Diana sinds zei in nog, alle van, doe het nou net. Diana zei, zijn vrouw van doe het nou net, want codereert, broek niet verstaan. Henk eigen wiers, bij zijn eigen wudden. Dus kreeg op het moment, vlak voordat hij in de auto stappen wil, valt hij achteroer. Hij is afvallen omdat hij net op zijn achterholle vallen is, wat gelukkig is, want ja, daar is hij geopereerd. Hij is net op zijn achteraf van. En nee, hij is zeker net op zijn achterholle vallen. Maar totdat hij hem zo verhouden had hij een soort van whiplash-achtige klachten. Had hij last van een nekken, van hollen. 2 dagen mist op het trainingsveld. En sneur en snijn is hij wol naar Epe West. Maar had hij een chauffeur mijn naam, dus maar zodat hij net zelf hoefde te rieden. En gelijk weer omkoer. Om de prikkels een beetje te beheinen. Want daar hij wel last van. Goed. Nou ja, en er wie nog meer nice. Want Oude de Wieken was bekend dat Art de Graaf ophoort als algemeen directeur. Laten we eerst even hier naar het verhaal van Art de Graaf. Het zijn hele intensieve jaren geweest, zeker die 11 jaar als algemeen directeur. De club staat er eigenlijk hartstikke goed op met ongelooflijk veel uitdaging nog, maar wel een geweldige uitgangspositie. Ja, dan vind ik, dan moet je ook zelf altijd afwegen van, dit hebben we nu gehad, hier staan we. Nu komt er een volgende periode aan van pak een beetje 3 tot 5 jaar. Ben ik nu toch degene en de leider die hier ook aan de kar moet trekken de komende 5 jaar? Daar heb je volle bakken energie voor nodig. En mijn conclusie is, dat heb ik voor die jaren niet. Zeg, zou dit omkomen? Nee, in die zin, ik kies in Utrecht wel volgen. En dat hij dat dan zo zei, denk ik, ja, hij had gelijk. Ik snap dat het intensief West had en dat op een gegeven moment het kerst wat minder voel baant. Maar ik kies net toch. Ook omdat hij natuurlijk een soort van belofte die hij had. Ja. Te jaren met Harry van der Zee en Pieter Kooi, Orelien. Want Kiel Kooi zei van, in het project machine al en dan kan het net zo wezen dat Jim Aasen gewoon in één keer opstappen. maar Nee. 4 daarvoor weer er al een uitspraak van zowel Art de Graaf als Gerald van der Belt. Als dat stadion er zit, ben wij weg.
Want dan is het clear. Dan hebben wij ons werk niet. Dan moet oren de volgende fase doen. Dus dat is nou wat hij eigenlijk op waarom komt op een oude uitspraak. Ja, nou ben er ook mensen die zeggen van ja, hij verliet een stinkend skip. Want ja, ze hebben een verlies, langlopende schulden van 24 miljoen Ik vind euro. dat een zure benadering. Die niet recht docht aan het huidige werking van Arte Graaf in die meesten. Dat vind ik te zoer. Ja, Wie want zei dus- dat dan? Wat is het, de binnenmeesten die dat is? Nou ja, er zijn natuurlijk supporters. Ja, Dat is wat een leek binnen de de supporters. socials Ja, en maar dat is- al die maar dat Nou, En hij zei het zelf weg. Van de binnenuitdaging zijn hij jouw daar. Er moet echt wat gebeuren. Want ze moeten zien dat ze die commerciële mogelijkheden, dat ze daar dat uitnutten kennen. En de positieve benadering, jongens, is echt van er zit een nice stadion en Cambuur zit gewoon maar in je Ja, maar voet laten we in de eerlijk Eredivisie. Als je ziet wat Art ook samen met Gerald al die jaren gedaan heeft voor de club. Dat is echt petje af, hoor. Ja, vind ik ook. En dan is het best een pittige club. Om altijd maar het positieve erin te houden. Maar hij ik vind het heeft wel zoveel energie erin gestopt. is- Ik vind het wel getuigen van zelfkennis. Of Ja, en 100% van Dat is- kracht. Dat ja, zou- natuurlijk. nee, maar precies een kist van, oké, ik kan net meer de energie Nee, opbrengen. nou, dat is toch mooi? En dat vind ik Het is dat moet daar. Fantastische vorm van zelfreflectie. Het moet bij jezelf en, dan en sommigen zeggen dus van, die verlaten. Nee, het is gewoon, eigenlijk moet je het heel positief zien wat jij zegt. Van hij is gewoon heel reëel. En kan ik dat opbrengen de komende jaren? Nou, en als het antwoord niet volmondig ja is. Ja, dan maar moet je als je zegt van de financiële situatie is een uitdaging, dat is eigenlijk ook een eufemisme, hè? Want het is natuurlijk. Maar goed, en dus is er nou sprake van dat hij misschien wel onbloot als commercieel directeur. Juist. Is er sprake van? Nou ja, dat hij ben had het geruchten. niet- hij had Dat het ben niet geruchten. Nee, hij had zijn van ik hoor op als algemeen directeur. Had ik net zijn dat is na dit seizoen. Nee, het hing het van wanneer er een opvolger is, of Ja. die inwerken willen wil. Misschien zei hij ik wel van ik wil geen iemand die toe Sinclair regeert. Dus ik vind het zelf wel uit. Nou ja, dan tot de graaf met alle leven een stap op zijde. En dat zullen nog beteren met de rief commissarissen volg je hoe zien. Hoe de tak komt. Ja, Want misschien maar- bloot hij wel een Cambuur voor. Andor, laten we eens even een beetje filosoferen. Even filosoferen. De financiële Oké. directeur De Cruijff, Ja. die houdt op. Dat vond ik vol opvallende nijs eigenlijk. De Gienne Loerden inderdaad dat die voor dit. Die gaat voort. Is dat definitief dan? Ik meen dat het al. Nevens mij. Cruijff. Ja, Financieel directeur. dat zou misschien wel de wat, Cruijff heet hij, ja. Johan. De Cruijff. Nee, Jos. Jos de Cruijff. Nou, stel dat gebeurt. Ja. Art de Graaf het zijn, ja, maar ik wil geen algemeen directeur meer wezen, maar ik wil best nog wel wat betekenen voor die club. Ja. Ik zou zeggen, we schuiven Art de Graaf, we zijn even aan het filosoferen, even hè? filosoferen. We schuiven Art de Graaf door naar de functie van de Cruijff. Vind ik geen gekke gedachte. Hij Want zit minder in het middelpunt van de belangstelling. Precies. Hij keert wat op de achtergrond. En hij is het ook ooit geweest. Zij hebben Cambuur beroemd, niet Zo wat is toen ze het. de Almen. Mooi. Ja. Dan hebben we de Ik, goede man weer op de goede plaats. We zetten een vinkje in zetten een de vinkje. filosofie. Ja. Dan moeten we nog een algemeen directeur hebben. Ja. En dan met die circuleert, Ja, jongen, jongens. die werkt in Tietjerk. Nou, Dat is Reense Bleker. Reese Bleker. Maar er is Nijshoer. Er is nice. Hebben we Wat dat nou betreft hebben we een primeur. we hebben een primeur. het nog Nou, net laat niet het horen klokje met maar die lopen, hoor. zoon. Klokje erin dan. Klokje erin. Ja, klokje erin. Laat de Ja. klok lopen. Reese want dan ben ik Bleker. benieuwd. De keertser. Ik zeg Reense. Ik dacht inderdaad, dat is ook een keertje uitkomst, dat is natuurlijk geen wonder. Ik dacht inderdaad, Reense Bleker had ondervinding bij Sportster Jereveen. Ja. Mij het Abelense stadion, ik met Kees Rozemond om tafel. Zit nou bij FCM al een peer hier. Nou, hij bouwt de spanning Weet op. de wetten van een voetbalvrouwt. Is goed bevreunen mij de orendirecteur. Nou, van kom Cambuur, maar Hein in, van der Zee. Komt er een maar of komt er geen maar? Dus ik bel er eens, Juster. Ja. Want ik wil mijn Cambuur hier te tro. Ik zei, ik mag de vraag natuurlijk wel stellen. Nou, daar komt hij. Ik zei, Cambuur, zie ik het een directeur? Is dat wat voor die? En hij is even stil en hij begint te lightje. Hij zei, dat is de eerste die dat vreegt. Ik zei, echt? Nee, tuurlijk niet. jongen. Maar ik zei, is het wat? Nou, hij zei, nee, ze hoeven maar net te bellen, want ik ben bij Emmen wanden, we zijn in mijn stadionontwikkeling wanden. Daar hel ik een heel soort willen uit, energie uit. Dus Cambuur hoeft niet te bellen. Oh. Dus Nou, dan gaan we Dit dat. hebben we de zover streek terug in. de Zit ik even het personeelsbestand van Cambuur in te vullen, zei die Bleker nee. Wat is dit is ook hey, wel eerst eens, jongen, ik is niks meer. Heel wat oors. In de categorieën aan alles komt een end. Robert Muren die zet een punt achter zijn carrière na dit seizoen. En nevens die, Sandor, de allerbeste spits die het Cambuur ooit hoorn heeft. Ja, een kleine... Wie, telefoon? Nog geen Samen met kanttekening. Ja, is dat... Oh, daar gaat hij Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Ja, dat zal er zeker wel wezen. Is dit Robert Muren? Ja, zeker wel. Ja, zeker we wel. hartelijk welkom in de show, Robert. Zal ik jou een vraag stellen, Robert? Of laten we eerst Sander het verhaal afmaken waarom hij jou de beste spits aller tijden vindt?
Boah, nou, dat klinkt wel goed, toch? Of niet? Ja, nou, Ja. Sandor, leg het maar uit, Sandor. Heb je even? nee, ja, Robert, maar dat weet Robert wel. Wij hebben wel vaker over voetbal gekletst. Maar Robert werd altijd bestempeld als lui. En, maar hij is alles behalve lui. En hij heeft bij een aantal clubs gezeten wanneer ze de bal niet hadden, dat hij terug mocht aan de middenlijn. En dan oogde het wel eens voor, dat oogt bij iedereen wel eens lui. Maar wij gingen vol druk vooruit zitten. En alles is Robert behalve lui. Want die had eigenlijk elke wedstrijd de meeste kilometers afgelegd van alle spelers. Meer En dan hij, Jamie Jacobs bijvoorbeeld, want die stond bekend omdat hij altijd ging. Ja, maar je moet, alles is uitgelezen en Robert liep het meeste. Maar waarom is hij dan beter, de allerbeste spits van Cambuur? Beter dan ook Betje, beter dan Jan Bruin, beter Nou, dan ik moet zeggen, Harry van der Laan. Nou, Obetje, dat was een kleine kant. Ik zet ze beide bovenaan, want Obetje was ook echt wel dodelijk. Kijk, wat Robert is zo vreselijk dodelijk in een 16. Ja. En zo'n hard schot, ook eigenlijk verdekt hard schot met zijn binnenkant wreef, binnenkant voet, zo zuiver. Dat is voor elke keeper is dat een verrassing eigenlijk. En ja, als je zo iemand in je selectie hebt, dan... het werd voor ons wel wat makkelijker om kampioen te worden. Ja. Ja, zeker. Nou, hij hangt aan de telefoon, jongens. We hebben hem nog geen vraag gesteld. Tot zover kun je met analyse leven, Robert. Wacht even, jullie zijn zo ontiegelijk druk dat ik er bijna niks van versta. Maar was het een lastige keuze, Robert, om te zeggen van het is mooi geweest? Oh zo. Nou, ik moet eerlijk zeggen, nee. Omdat ik vorig jaar al redelijk twijfelde om nog een jaar door te gaan. Maar toen vond ik mezelf nog te fit om te stoppen. Dan komt er een jaar aan waarvan je eigenlijk weet van het kan zijn dat ik uiteindelijk op de bank terechtkom. En dat dit mijn laatste jaar is. En dat scenario, dat gebeurde ook. En dan ga je rustig aan toewerken naar het einde. Ja, en dan moet je er alleen nog even een klap op geven. Nou, Ja. Dat hebben we vorige week gedaan. Maar goed, als ze je opstellen, dan scoor je er gewoon rustig op los. Ja, dat verandert niet. Maar toch stop ik ermee. Dat snap ik hoor. Heb je veel reacties gekregen op je beslissing, ook vanuit Leeuwarden? Ja, het was niet normaal. Het was niet normaal. Ik denk dat filmpje rond 1 uur online kwam. En s'avonds om 11 uur heb ik mijn telefoon maar uitgedaan op een gegeven moment. Want ik was aan 1 stuk door aan het beantwoorden. En ook enorm veel uit Leeuwarden. Dat is echt niet normaal. Ja. Dus dat is wel speciaal. Ja, zeker. Want je hebt natuurlijk bij heel veel clubs gespeeld. Hè? Ook bij Zulte Waregem in België. Maar bij Volendam, Sparta, NAC Breda. Maar we zijn het er toch wel over eens, Robert. Je allerbeste en je allermooiste periode was hier in Leeuwarden, hè? Ja, nou, dat durf ik wel te zeggen, ja. En dan doe ik Volendam daar wel even bij. Ja, oké. Ja, Maar goed, die Volendam luistert toch niet mee. Maar als we even die statistieken erbij pakken, Robert. 66 officiële wedstrijden, 64 doelpunten, 21 assists. Dus 66 wedstrijden en je was bij 85 doelpunten betrokken. Dat zijn cijfers. Had Cambuur nu maar zo'n spits? Ja. Ja, dat is wel goed. Maar ik moet zeggen, dat heeft ook echt gewoon met het team te maken gehad. Hè? Want we waren natuurlijk zo verschrikkelijk goed. En dat maakt het dan wel wat makkelijker voor een spits als je daarin mee mag draaien. Ja, en volgend seizoen dan maak je deel uit van de technische staf van Volendam. En Sander, want je gaat een beetje dezelfde kant op als Sandor. Ja, Sander die kan een belletje verwachten als ik mijn papier heb. Want dan moet je even om de tafel. Ja, even wat kleine tips of zo? Nou, Ja, natuurlijk. maar dat weet hij zelf wel. Alleen we hebben wel eens over voetbal gekletst. En dan gaan we ook over voetbal kletsen. Ja, dat is leuk. Ja, over voetbal kletsen is altijd dat is altijd leuk. Want wat voor soort trainer denk je dat jij bent dan, Robert? Zeer aanvallend of ga je Catenaccio spelen? Nee, daar ben ik absoluut nog niet mee bezig. Ik heb voor 3 jaar getekend in de staf. Maar ik ga het eerste jaar gewoon even kijken of ik het leuk vind. Ik wil zoveel mogelijk leren. En dan ga je vanzelf denk ik wel ontwikkelen richting een speelstijl. Oké. Want je hebt niet zoiets van, ik wil ooit hoofdtrainer in betaalde voetbal worden of zo. Je ziet het gewoon. Ja, nee, dat weet ik oprecht nog niet. Nee. Nee, en anders kan je altijd nog een escape room beginnen, joh. Een beachclub leiden. Of een beachclub, ja toch? Hey Robert, nou is het zo. We hebben aan het einde van deze uitzending hebben we altijd een overdenking voor de mensen hier aan tafel. En dan krijg je een keuze en dan moet je kiezen en dan komen we er niet op terug. En voor jou heb ik ook een overdenking. Wie wordt de kampioen, ADO of Cambuur? Nou, dat is niet zo moeilijk. Nou, ik wil het graag horen.
Ja, dat wordt Cambuur. Dat is altijd goed. Mooi zo. Dankjewel, Robert, dat je even te gast wilde zijn. Oké, graag gedaan. Ja, oké. Hoi. Ik moet bij Robert altijd denken aan voetballen in Dron Rijp. Voetballen intro Ja, rijp. dat is heel stom. Hij was toen helemaal nog niet... Hij voetbalde nog bij, volgens mij was het RKAV Volendam. En daar was Liekle Bleekveld toen een soort van... eventjes trainer op stage. En dat was de Mid-Simmer Cup in Dron Rijp. En dat was een mooi toernooi altijd, nog steeds trouwens. En dan speelde Harkema zijn boys en dan speelde dat Volendam ook. En zo, maar dat was een beetje een vreemdcurve natuurlijk dat Volendam daar speelde. Wat allemaal Friese clubs. Dus ik volg dat teampje een beetje. Die kon voetballen, jongen. En dan stond die Muren dus ook te ballen. Wat was hij, 20 of zo? Weer geen idee hoe oud hij precies was. Toen was hij ontzettend goed, moet ik Dat zeggen. waren vroeger allemaal zaalvoetballers altijd, hè? Die hadden bij Volendam. Ja? Allemaal ongelooflijk goede techniek. Ja. Ja. En die Mid-Simmer Cup, dat is ook een soort zaalvoetbal. Ja. Dus kleine veldjes, Klein veld. 7 Ja. 5 tegen 5, of weet ik wat het is. Martijn Barto met Oebele Schokker hebben toen wel Barto, meegedaan met Schokker hebben we wel, Harkema zijn boys. Dat was ook een genot om naar te kijken. Maar Maar net hadden we... neemt die waanzinnige cijfers van Muren. Hè? En dat had je in staan hier zitten en toen wie ik al verslag jou voor Cambuur, dat die Geert en ik te jaren en dan wordt het op een gegeven moment gewonnen. Dan sjeur je er net van op. Maar nou je zat wel hier verder binnen. En nou, dit seizoen, we zijn kijk u de gek. Cambuur zo'n ook zo'n spits gaan wollen. Maar je beseft nou hoe bizar knap het wie en hoe ongelofelijke cijfers die... Dan heeft nog die cijfers nog even. 66 wedstrijd, 84 doelpunten werd hij bij Belutsen weer. Waanzinnig. En hier weer mooier als de oor. NEC uit, Jong AZ uit. Toch in de KKD was hij top, maar in de eerste Eredivisie niet. Nee, maar dat Ook niet slecht, maar... Nee, maar dat bedoelde ik van de manier... waarop die team speelde waar hij bij Ja, bij echt, NAC, dat is Sparta. echt zo. Ja. En niet eens zozeer alleen maar in balbezit, maar vooral ook in het balverliesverhaal, zeg maar. Snap je? Hoe hoger je druk zet, hoe frisser je bent mentaal. Want je hoeft niet altijd weer terug te zakken naar die middellijn. Nee. En als je dan de bal verovert, moet je weer 50 meter overbruggen naar die andere goal. Ja, maar het is mentaal. Het geeft zoveel meer energie als je hoger druk zet. Ja. En ik snap ook, dan moet je dat doen. Want anders, als je het niet goed doet, moet je steeds terug. Ja. Het was ook zijn manier van druk zetten. Zijn manier van lopen. Hij wist Maar lijnen ook af in te combinatie snijden. met de Hij buitenspelers. wist precies waar hij stond ten opzichte van tegenstanders in bal. Ja. Dat is magisch om te zien eigenlijk. Ja, Niet correct, jongens, sorry. Ik brek het weer abrupt af. Ja, maar lekker niet man. correct Ja, hier leuk. weer door Reese Bleker en Uit de Graaf. Nou, Reese Bleker, denk je dus nou definitief een cross erin. nou, dat Maar is een wel wat. orennamer die circuleert is Nico-Jan Hoogma. Dat zou ik dat Ja, kennen. Nico-Jan Hoogma. Ja. ja, dat is ook wat vinden prima. we Ja, toch? Ja. Het ondervinding. Oud speler. Ja hoor. Oud-speler, komt van Drachten, Komt van Drachten. is een Fries. Rustig. Rustige jongen. Ondervinding bij Heracles. Onder ervaring bij Heracles Ja. opdienen. Werd Ja, hoor. hij net volgens mij best wel En goed. wat misschien ook wel een voordeel is, hij komt net echt uit die koker. Want Oostland zei ze misschien weer, het is de Zwolse kliek. Of vaak. Ja, maar er is nooit al lang geen sprake meer van. Ik bedoel, Van der Belt zit er dan nog wel bij de club maar als adviseur. Maar Nou ja, we hebben correct zijn van Attegraaf wordt gewoon commercieel directeur. nee. Nee, dat was een vinkje. Dat was mijn Maar voorstel. is dat de rief van commissaris die naar je stellen, Maat Haas? Ja, zeker. Directeur? Okay, Daar ben ik wel heel benieuwd naar. Want de rief van commissaris had de Aron een jaren echt op de Efter Groen West. Ja. En daar ben ik wel wat wisselingen in West. Ja. Ja, er zit net echt een zwiergewicht in op voetbalgebied. Nou, dat is de man Dat van het voetbal is Bert Hollander wezen Hollander. matten. Maar Ik heb ik die wel wat oren... zwaar genoeg net om de raad van commissaris op de keuze. Maar het is wel zo belangrijk dat er weer een goede keuze maken wordt. 100%. Want veel geliek maar orenclubs. Zo Cambuur, de kracht van Cambuur had natuurlijk de laatste, Lippers is het 10, 15 in je West, dat het rustig wie op dat gebied. Hè? Dus Van de Belt en Attegraaf, kijk wel eens zijn de Gun En Jervin. in dat opzicht mag die Smit ook wel credits aan Gun Roelof. Jervin, wat dat betreft, een directeur zoals die bij Cambuur daar nu in de West had. Bij Jervin is nou ik weer rust. En merk ik dat er weer stapjes omheen gezet worden. En dat is zo belangrijk dat goed dien wordt. En ik vind, als je een... hoe heet dat ik weer? Was Stoico bij ons op dit site? Hij is directeur. Ondernemer. Als zo'n ondernemer best een stook is, dat ik wel oernemen. Dat wil ik eigenlijk zeggen. Wat? Dan kies ik wel directeur worden van Cambuur. Ja, wat niet ken. Nou, een van de directeuren van Cambuur, wie natuurlijk Gerard van der Belt. Ja. En Gerard van der Belt zit bij u in de podcast toch vooral bekend van Die moeilijke vragen. van de moeilijke vragen. Ja, bestaat wat van de quizjes, Sandor? Voetbalvragen? Nou ja, zo nou en dan komt Gerard van der Belt dan in deze show maar een hele moeilijke vraag. Ja, en dat is ook de klacht die we dan vaak krijgen. De vragen die te vaak moeilijk. te moeilijk. Nou, kom er maar in. Gerard van der Belt. De vraag van Gerald. Hij is veel te moeilijk. Maar wel leuk. De vraag van Gerald van den Belt. Ja, Gerard, ik kan net helpen. Maar ze vinden het nog altijd te lastig. Die vragen.
En waar zit hem dat in? Nou, het moet vooral actueler. Minder een sienieling. Ik heb er een. Wij hebben de laatste 10 jaar zijn we vrij succesvol geweest in de beker. Toen ik bij Cambuur kwam in 2009 zei iedereen altijd tegen mij van joh, die beker dat wordt niks met Cambuur. Dat hebben we trauma op trauma. Verliezen zelfs van amateurs. Maar de afgelopen 10 jaar zijn we best succesvol geweest met een paar kwartfinales en zelfs 2 halve finales. Sterker nog, tegen NEC een paar jaar geleden had Milan Smit met de kop de winnende een minuut voor tijd op het hoofd. Helaas gepakt. Maar een van de mooiere momenten was toch wel de wedstrijd Utrecht uit. Het werd 2-2 en de penaltyreeks wonnen we uiteindelijk. Jamiro Montero scoorde de winnende goal nadat Petersen gemist had door Utrecht. De reguliere penaltyreeks stonden we er eentje voor en moest een Cambuurspeler de laatste panel nemen. Als hij die zou maken, zouden we in de halve finale zitten. Welke speler uit Afghanistan van Cambuur miste die laatste panel, waardoor de penaltyreeks nog in de verlenging ging? Nou ja, dat is de vraag van Gerald van der Belt. De vraag van Gerald. Stel die vraag nog eens. Ik hem even niet Nee, meer het is gelezen. te Uit moeilijk. Afghanistan. Ja, en die Afghanistan en die speelde bij Cambuur. En hij koe al in de reguliere strafschoppenserie hij Cambuur al naar de volgende ronde te zitten. Maar hij miste, er dus een verlenging kwam van de Was strafschoppenserie. dat El Baat? Nee. Je zou toch moeten zeggen, speler uit Afghanistan van Cambuur, dat is hem meteen. Maar Hij wie op dat stuit hiert van Rode JC. En hij komt uit de jeugdopleiding van PSV. Nee? Nee. Dit is wel raar, die zou ik dan moeten weten. is erbij toen. Ik. Ja, ik wie Nee, toen erbij. was ik waarschijnlijk... Ik wie erbij. Door wie is erbij? Wie de beker, die stok je ziet. Waarschijnlijk Ja, heeft die ook. ontslagen. Doosje is bij AZ Heerenveen. Ja, Ja, daarna denk ik. Ja, daarna. ja. en Doosje is bij... ik zie het bij Utrecht Cambuur. En waarschijnlijk heeft ook deze namen. En die heb ik dus neemt. Ja, die heeft ook niet. Ik ken dat wist. Elbaat mist. Dat zei Nee, ze zijn. nee, maar dan ja, ik ben ook een niet beetje in de war, Elbaat. want El Baat, dat is een... maar ja, goed, sorry Gerald. Nou, die vraag is ook altijd vrij lang, dus ik ken ook wel even wat die neem. Maar El Baat, die lieken een penalty te veroorzaken. In diezelfde wedstrijd. Ja, in diezelfde wedstrijd. En toen is daar iets unieks gebeurd, want dat is de eerste VAR-beslissing in het betaalde voetbal die ervoor zorgt dat Cambuur die penalty net tjin kregen. Maar dat een overtreding op El Baat. Oké, maar goed, het antwoord op deze vraag, jongens, En dan, is... wacht even, Afghanistan? Ja? Nou, denk er nog even nu nooit. Dan hebben we ook nog wat joggersvragen die bij binnenkwamen. Die ben al je verdijen, Sander. Want we hebben natuurlijk bekendmaken van dat Sto te gast bent in deze studio. En nou, dan komen er wat vragen los, hoor. Op en riemen? Ja, Fop en Riemen, die komen aan. Dus misschien ook nog wel bij een vraag. Dit is Michel. En Michel had het over het spitsenprobleem bij Cambuur. Hij zei het, Van der Sande vult het nou in. Maar nevens Michel komt hij te kwart voor de Eredivisie. Wat is nevens die de ideale spits van Takamier? Toch weer Robert Muren. Maar dan is de vraag, is het van Eredivisie? Neem ik gewoon. Ja, zeker. Dan Ja. moet je een spits noemen. Ja. En dat is op dit moment... wat nu in de selectie zit voor de Eredivisie net niet goed genoeg. Dat klopt. Alleen dan moet er even iemand anders... Ja, dan moet er een orennamme komen. Anthony van der Hurk. Dat is wel echt serieus een goede spits. Meen ik serieus. Die hebben bij de Graafschap hebben we die gehad. Oh ja. Dus we kennen hem ook nog goed. Of we, Henk en ik, ja. Ja. Echt een goede spits, jongen, hoor. Alleen redelijk blessuregevoelig. Ja. Henk Woermek naar Cambuur heli voor dit seizoen. Alleen Oh, dat snap ik. Ja. een boy die vond hem te oud leuk. Oké. Nou, dus Wat wil je op te zingen? wel een goede spits. Maar... Een spits voor de Eredivisie, Takamier. Poeh. Romano dat is een- Postema. Ja, Maar die, Woen ze ek heli voor dit die is seizoen. net bij Haalbaar, denk ik nou. Want die is vol. Hij is van Greesik nog, hè? Ja. ja, moeilijk. Nee, dat wordt... Ik denk dat... ik denk niet eens dat je in Nederland moet gaan kijken dan. Ik denk dat het misschien een buitenlandse spits... en dan Afghanistan? eventueel... Ja, bijvoorbeeld. Farshad Noor En misschien? dan eventueel Oh, misschien... liet dat dan de oplossing wezen? Farshad Noor. God, zei je wat nou gaan? Ja, het klopt wel, ja. Ja, Farshad Noor. Ja, maar dat het dan afgaan wie, dat hier ik net Nee. meer paraat. moet ik Ik zeggen. dacht dat het een Noorwegen is. Maar jongens, wie het- Noorwegen. even voor de zekerheid, even van mijn kant. Deze vraag van Gerard, wie het te moeilijk? Ja. Ja, te Wel, moeilijk. wel leuk, maar... Maar ik wil te nog moeilijk. even een spits noemen. Maar ik denk nog niet eens dat hij is nog net niet goed genoeg, denk ik. Maar ik denk wel een hele goede kan worden. Dat is die Uneken. Ja? Ja. Ja. Van RKC. En dat En is PSV. misschien wel een jongen die... Zoon van Peter, hè? Interessant. En Hele goede kopper. Ja, Jesper Uneken. en je komt ook nog wel eens onder druk te staan natuurlijk. Hè? Misschien wel vaak.
Dus het is wel lekker dat je ergens een aanspeelpunt Jullie hebt. zit En nog het toch is- bij RKC? Ja. Zeker, die scoorde ja, voor de beker. ja. Die Mooie. weergeloos doelpuntje in Want SC ja, Heerenveen. Het is niet een zekerheidje, snap je? Het is niet een zekerheid, maar het is wel... Het zou misschien niet een hele dure jongen zijn met wel potentie. Dus dan zou ik misschien... ik vind het wel een interessante jongen. Oké, Hoe nou, is dan ben je de heel... Oh, sorry. spitspositie voor dit seizoen? Waar moet dat invullen? Er is natuurlijk opties met Van der Zanden, Ja, ik Rulke, zou- Balk. Ja, maar ik zou Balk niet meer in de spits zetten, zozeer. Nee, maar ik vind dat hij het wel goed doet op middenveld, hè, in de KKD. Ik denk even aan de Ehm, geschiedenis. Hè, Balk. Ja, maar ik vind hem absoluut niet goed genoeg voor de Eredivisie. Dus daar blijf ik ook bij. Dat is niet een geheim, maar hij doet het nu echt hartstikke goed. Kijk, het Van is der wel Zanden en Rulke hoor. Ja, dan zou ik Van der Sande... maar dat is... Kijk, ik zie ze 6 weken niet trainen. Hè. Ze hebben ook niet gespeeld, dus ik heb daar niet een realistisch beeld van. Maar Arjen, mag ik een klein spelletje even? Een spelletje. Keeper. Moet hij blijven, Eredivisie? Jansen. Thijs Jansen. Calves links, mag hij blijven? Nee. Rechtsback, Mulder. Nee. Mulders. Nee. Centraalbouw, Ulf Amova. Ja, 100% houden. Ja. Middenveld. Nou, Diemers. Ja, laten we beginnen Ja, met Diemers, dan. Ja, houden. precies. Maar ja, dan is de nummer 6 ik- een beetje wie... Ja, Ja, Appie. dus, Is Appie goed genoeg? Kunnen we dat nu al stellen? Apkaku. oh ja, dat is wel een goede jongens, hoor. Vind ik wel een goede. Ik heb hem niet van hem gezien. Ja, dus, die wordt echt goed. Dus, maar dat is huur, hè. Dat is voor een half jaar huur, hè. Dus, Nee, Nee, die is oh, nou ja, klaar. Dan is dat wel een hele goede speler. Ferra, vind ik dat. die is gehuurd. Oh ja, Die Ferra is rechts, goed. dat Ja. Ja. En ik hoop eigenlijk dat Daan Visser dat die fit wordt. Want dat is echt een hele goede... Ja, die is echt goed hoor op 6. Jongens, echt waar. Twee keer een kruisbaan. Ja, maar dan hoop ik het Lindsay zo. van Hè. Cambuur. Oh, jongens. ik hoop dat ik mooi deed, maar oei. Want dat is echt een genot hoor. Ook op Eredivisie Ja, ik niveau. vind hem echt heel goed. Echt hoor. Ja. Maar we kunnen nog even terug naar de spits. Ja, terug naar het Nee, speeltje. hier Rulke. van middenvelders. Ja, met Rulke. Rulke zou ik ook wel houden. Ja. Oké, nou in de spits Jesper Uniken en op de rechterkant Nou ja, Verder gaat weer terug. Verder gaat Goeie terug. nieuwe. Is niet reëel, denk ik. Sjeustrand. Sjeustand houden. En ze hebben zo'n nieuwe jongen, hè. Kvam. Van, ja. Ja. Van. Geen Ik heb het idee. niet gezien, maar dat is, als het een Vies type, daarvan? maar als het een type Sjeustrand is, dat Dus dat binnen wel de berichten, maar ik heb dan nooit zes. Maar eigenlijk jongens, zocht dat er best wel Ja, maar dan- rooskleurig uit. Er hoeven Ja. alleen maar 2 nijbacks. ja, en nog een aantal wissels. Oh ja. Ik wil nodig, wissels. denk ik. Ja, misschien wel. Ja. Of 10. het moet wel even Ja, breder maar worden. goed, 2 backs, wat wissels en een Jos Boeten. Ik vond wel weer een twijfels over Spits. Jansen, Sander. Ja, Nou, omdat ik hij blijft wat op hetzelfde niveau, heb ik het idee. Het is Hij het is, had de stap zetten, want hij had nou in de KKD en vorig jaar hier die ik nog wel eens een momentje. Dat had hij dit seizoen minder. Hij is stabieler worden, vind ik. ik vond hem tegen Jong PSV niet sterk. Klaverboer, goed genoeg momenteel? Klaverboer. Ik neem het even van Heerenveen. Ik neem het even van je over. Ja, Sorry. Oké. Het is wel van de ja hak op dat de vind tak. ik ook beetje- een interessante jongen. Ja. Ook omdat hij nou net, die speelt nou voor het eerst hè, dit jaar. Eigenlijk, hè, of sinds een half jaar, wat is het? Vind ik wel een hele interessante jongen. Ook. Zal ik toch het kun je zal ik het net- eens houden? Nee, maar goed, je kan net zeggen, maar Klaverboer, dat hij echt punten pakt van Heerenveen. Toch? Maar hoe oud is hij? 20? 19 nog. 19. Och man. 20. Ik vind het wel een hele interessante, leuke keeper voor Heerenveen. hoor. Hij zeker. zorgde er ook voor dat Tuurlijk. Heerenveen Ja, opbouwen kan. En superleuk. voetbal, die kent dat ze doggen. En Zeker. Ik zou, als ik Heerenveen was, maar als ik het mocht zeggen bij Heerenveen, dan had ik... ik had op zoek gegaan naar een Sjeustrand op links. Type. En dan misschien wel iets beter, Iets hè, meer omdat diepte. dat je nog iets hoger niveau hebt natuurlijk. Hè, wat die dat moet missen er al ze. staan, Die zeg maar. missen ze. En ik zou de achterste 4 proberen te vervangen. Alle 4? Ja. Ja, maar dat... Ja, Gewoon maar een nieuwe verdediging. Ja, maar of het nou Sagaritis is of een jongen uit Nederland. Snap je? Sagaritis is Jawel, niet jawel. zo goed. Nee. Het is een prima back, hoor. Nou, Maar het wij is hebben nou Maas niet zo- Willemsen. Je 12 weken al naar je Ajax Ik praat. vind Dus, Maas wel goed. Ja, nou misschien Of je de wordt stap kan zetten Nee, naar, nou dat misschien weet wordt ik hij niet. ook nog wel beter met iemand anders naast hem dan Kersten. Dat zou wel kunnen, hoor. Kijk, het is altijd wel een koppeltje, hè. Dus Amova is ook beter met Baouf naast zich dan met iemand anders naast Ja, zich. Dus zeker. dat heeft er wel mee te maken. Maar als je daar nog iets als Robin Veldman daar iets meer, nog meer voetballend vermogen kan krijgen.
Ja, dan wordt Veldman dat zei gewoon... zelf ook al, het liefst heb ik gewoon 2 Joris van Overheems. Ja, natuurlijk. Ik En dan ook. een Joris van Overheem op het middenveld Ja, en natuurlijk. Joris van Overheem centraal achterin. Nou, Als jij ik moet zou kiezen... Elf van Overeems opstellen als de enige die zijn niveau haalt momenteel. Nee, Nou, maar dat is als jij moet kiezen, als jij vanuit... kijk, Robin denkt ook vanuit voetbal, zeg maar. Hè? En natuurlijk moet je verdedigend ook dingen bedenken, snap ik allemaal wel. Maar zijn filosofie is wel vanuit het balbezit. Daar snap ik wel dat op het moment dat jij moet kiezen... of ik zet middenvelders achterin... of ik zet verdedigers centraal achterin... een verdediger ga je niet meer leren voetballen op zijn 25e. En een middenvelder ga je nog wel leren verdedigen op zijn 25e. Ja? Hoe die moet staan, positie kiezen. Maar je gaat wel vanuit balbezit uit. En dan kan je altijd heersend zijn in heel veel wedstrijden. Niet bij PSV uit, snap ik ook. Ik kan een beetje de hoop Maar- dat Hopland die stap zou zetten. Want die heeft wel die inspeelpaas. klopt. Maar dat is het niet geworden. Nou, hij blijft een beetje hangen nu. Ja, Maar, ja. Toch heb ik wel het idee dat Robin Veldman wel een goede trainer viest. Ja, maar die heb ik toen ook voor mij een jaar geleden hier ook genoemd. Dat is 2 of 1,5 jaar geleden. Samen met Schreuder. Wie moest de nieuwe trainer van Nou. Heerenveen worden? Dat Ja. is Schreuder of Die Rob gaat Veldman. en Schreuder gaat Champions League in. Nou ja, ik hoef daar geen gelijk in. Maar meer de spelopvatting. Ik heb het toen ook gezegd. De spelopvatting om het stadion vol te krijgen. Ja. En of het nou bij Heerenveen is of bij Groningen, bij Kamp, het maakt niet uit. Een bepaalde trainer heeft een bepaalde spelopvatting. Waardoor je gewoon door de filosofie wel een stadion vol kan krijgen. En uiteindelijk ga je meer punten pakken daardoor. Ja. Lukien ook zo'n trainer. Hè? Ja. Ja. Nog even heel gauw wat vraagjes van Meesken. Wat Joggers vragen. Ik kan heel gauw er terug in, want de meesten hebben ik al behandelen. Rudy die vreegt het Bigelies van Visto dat Cambuur het contract van Mark Diemers zo gauw als mogelijk verlengen had. En zo ja, was er dan nou even een oproep voor van? Maar is dat niet... hij heeft nog doorlopend contract, toch? Nee. Loopt af. Nou, maar dat komt wel goed. Ja? Ja, nee, maar als beide clubs willen... Ja, maar als beide partijen willen. Als Cambuur wil verlengen en Mark ook. Ja, ik vreeg me af. Ik bedoel, ja, Mark het er nooit een geheim van maken dat hij zijn carrière hier afsluiten wil. Ja. Maar ik vreeg me af dat Cambuur, de leiding van Cambuur direct zou denkt. Nou, ik denk wel dat hij daar zo over denkt. Alleen de volgende stap is... De Voorwaarden. voorwaarden. Ja. Nou, zo, en En natuurlijk als rond dat- Diemers niks meer verzinnen als Cambuur zijn. Hè? Dus het is wat dat betreft, ja... Je wil natuurlijk wel een paar spelers van die leeftijd in je groep hebben. Dus dat is wel belangrijk. Ja, maar ik denk als Cambuur zijn, dan zou je echt wel... Die gaan ook echt hun best wel doen om Mark te verlengen. En Henk wil hem ook sowieso bijhouden. Ja. Alleen dan ga je wel van, ja, wat kan Cambuur bieden? Wat willen ze? Wat wil Mark? Ja, dan ga je naar dat Misschien verhaaltje naar, toe. Ja. naar een wat verdere toekomst zijn, ik mooi. Misschien Nou ja. contacten en contracten. Misschien krijgt Nick als Robert Muren. Misschien Als wel alle in de technische Robert, staf. want ik denk dat hij wel bij Cambuur betrokken blijft. Zeker, zeker. En daar moet je ook voor gaan. Kijk, en als dat uiteindelijk niet lukt... dan zal dat te maken hebben met vraag-aanbod van wat wil de ene, wat kan de ander geven. En dat heeft er dan mee te maken. Dat is de enige reden waarom het anders niet zou gebeuren. Ja, denk ik. nog een vraag, jongens. Een vraag van Galletti. Ja, dat liep het wel de naam van een flegmatieke linkerspits van Juventus. Maar goed, wat vreeg het Galletti? Galletti die had een vraag over de scouting. Lamboy en consorten, onder andere de zoon dus van Henk, Ja. die hebben het geweldig dien. Maar hoe lastig is dit om dit vol te houden en dan een niveau hoger? Is het verstandig, Bigelies, om on te kloppen bij Arne Slot en dan 12 spelers de hier van Liverpool? Dat kan. Dat is toen ook gebeurd hè, met Manchester City toen de tijd. Hè, met Roesnak bijvoorbeeld. Roesnak, Ja, en Daarna daarna kwam met Betici. Sinan Pitiki. Petitie, ja. Alleen die scheurde toen zijn kruisband af in de eerste wedstrijd. Dus dat is zeker een mogelijkheid. Hè? Alleen ja, het kan ook nog zo zijn dat het niet nodig is... als je bijvoorbeeld een Baouf verkoopt voor aantallen miljoenen, bij wijze van. Kijk, als dat gebeurt, heb je zelf ook wel wat meer ruimte... om misschien spelers aan te trekken die van de club zelf is... wat uiteindelijk weer geld op gaat leveren. Dat mag je wel, ja. Hoe zitten Ja, we... dat heeft allemaal met elkaar te maken. Hoe de situatie nu is, gaat Nou geen ja, spelers kopen. er zal altijd een beperking aankleven van de financiële situatie van Cambuur. Dus als er grote bedragen incasseerd worden vanwege het mooie transfers, dan gaat er een gedeelte naar de exploitatie. Dat klopt. Alleen als jij iemand voor 4 miljoen verkoopt... dan kan je misschien voor 1 miljoen nog gaan investeren. Ja, dat is ook in. De laatste jaren, of eigenlijk al heel lang... het is 4, 5, 6, 7, 8 ton. En dan gaat er wat naar de exploitatie.
En daar hou je misschien 2 ton over. Ja, daar maar ken je niks mee. hoe zitten we nou op de Bouwhoefmeter? Want toch had de vorige keer zijn vraagprijsje bekendmaken. Ja, 9 was dat toen. Nee, 5,1 volgens mij zei ik. Oh. Ja, 5, Maar het zit nou tussen een 5 en een 5,1 denk ik. Niet gestegen, niet gezakt. Niks verloren. Dan moest die club helpen, dat snap ik wel. Nee, maar Zoveel. nee, Hij is maar- goed hoor. En dan gaat het op termijn Ja, maar ook als- opleveren. Nu als- of van Cambuur. Ja, Wat maar- weer de maar- George spelen in de eerste divisie ooit? Die verkocht weer. Van de fan. Ja, maar van de fan, dat- ja. ja, Hey, maar heel- Milan Ja, Smit heel, gaat naar ja. Stoke City voor 5 miljoen. maar die heeft wel Europa League. en Eredivisie Ja, gespeeld. maar deze jongen die is wereldkampioen geweest met Marokko onder. Dus Nee, hij gaat echt een goed. Dit Nee, is, dat- deze is veel talentvoller. Dus alleen het is een verdediger. Dat scheelt ook weer hè, met spits in getallen en in miljoenen, snap ik ook. Maar dit is wel een jongen die echt wel serieus geld zou kunnen gaan Ja, opleveren. zeker. Ja, zeker. En dat hoop ik Ik ben ook wel alleen. heel benieuwd hoeveel het gaat worden uiteindelijk. Ja, Zeker. nou ja, Nou ja, en goed, dan- dat moet nog even wachten, want over een paar maand dan is hij verkocht. maar dat heeft te maken met dus, gaan ze huren, moet je naar Liverpool... of ga je ergens misschien geld binnenkrijgen door Ja. spelers te verkopen... Ja. waardoor je ook echt Ja, spelers maar van hoe- jezelf... Sjöstrand zal ook wel op een lijstje staan van Nou ja, clubs. precies. Hebben we nog Ja. eentje misschien? Nee, dat ben wel de 2 cash Nee, cows dat binnen de Kalfest net. kerstkoos binnen. Nee, die is hier. Die is hier. Ja, zie je het, Misschien ja. de keeper. Want die, ik heb begrepen, die is net goed genoeg voor de Eredivisie. Ik ga nog wel een prijsvraag. Ik had namelijk 2 kaarten nog voor de wedstrijd Heerenveen PEC Zwolle. Ja, die hebben we je net lezen, maar dat gaat je weer gewoon digitaal. En die kunnen mensen winnen als ze het antwoord willen op de volgende vraag, Geert. Dan komt Ja, die wezen, pak je ja. moment. Welke Ja. spelers van PEC Zwolle hebben we een verliezen bij Heerenveen? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, daar komt hij weer voor 12 prachtige kaarten voor de wedstrijd van Sportclub Heerenveen in PEC Zwolle. Dat wil je net missen. Eventjes antwoord Jan op de vraag: wat voor spelers van PEC Zwolle hebben we een verliezen bij Sportclub Heerenveen? Even mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Naam erbij, adres erbij, geen telefoonnummer, geen enkele cent. En waar wit zit al op een prachtig plak in het Abelense stadion bij deze topwedstrijd. Goed zo. Manje, dan speelt het Cambuur. Zijn jong Dat Ajax. is weer de vraag. Ik ga even goed opletten. Want dan zie je op een gegeven moment... Ja, welke PEC Zwolle spelers Hebben verliezen hebben verliezen bij bij Heerenveen? Heerenveen. Toen die ik zag. Ja. Want Maar volgens mij bent het waar. ik zie hem opnieuw stellen. Want die krijg je problemen met. Nee, serieus. Oh jee. Oh. Want? Van de Nou, Joerdijstige selectie, hè? Ja, dat is wel belangrijk. Want Ja, er zijn oké. natuurlijk in het verleden maar wel meer spelers geweest bij PEC die bij Heerenveen Dus voetbal een hebben. rectificatie tijdens de uitzending. Ja, Eventjes Een opvullingje nog maar taankundige Sander van der Heijden. Het gaat om de huidige, joerduistere selecties. Precies, want we hebben ooit een keer een penalty nemen rond bij Cambuur. Ja. En toen zongen ze al hier. Wat zongen ze lekker West, Sandor? Wist je dat nog? Nee. Na competitie. Ja, oh, Dennis God, is een Zwollenaar. Ja, Ja. Dennis is van Ja, der Wal. ja, dat klopt Dennis ook wel. van der Wal. Dennis van der Wal. En die moest dat hele kloot eind rennen. En dan begon ze te jongen. Na een competitiewedstrijd voor de Ja, finale plak. 2011. Of voor een plak in de In de Eredivisie. Eredivisie, ja. Die Henry van der Vecht, die doet het al wel goed. Hè, Penalty van Fascia Noor-achtige proporties. Roelof, neemt ze weer de show Uno of net? Ik ga gewoon een gesprek met Oké, goed. Begin naar de overdenkingen, jongens. Begin naar de overdenkingen. Roelof, de Sportcast of liever een eigen show? Nee, elke donderdag, vrijdagavond op tv. Oh ja. En op Spotify. En Kijk er vooral naar. Topshow. Goed zo. Geert, Robert Muren, definitief stoppen of toch nog een keer verleiden aan waarom keer bij Cambuur? Nee, het is clear. Het is clear? Ja. Goed zo. Dan heb ik Andor, Chingo Eagles in de punt van Axel Dongen of Lasse Nordas. Door. Lassan Horus. Nee, ze Noorden. Oké, Norris. Norris. En de Dat laatste beter, hè? is daarvoor Sander van Heijden. Sandor, We komen er daar niet komt op hij. terug. We komen er niet op terug. Ze zaten beide maar op het Jammer, punt. kwam je ook niet op terug trouwens. Maar Welke niet? Die eerste de niet. instelling. we mochten er nog Ook terug dat op bedje was dat, zou je... Ja, maar dat is Oh, toch zelf. was er nog toch, heel wat kwart over Nee, zes? ja, op Betsy was net zo goed als Muren. Ja, Oh, oh, ja. ja. Van saai, hè? Nou, Ja. bij deze. Ja, bij deze. hij Ja. heeft het wel zo aan. Ja. Alle Goed zo. Nou. De laatste, bedankt. de beide heren, Losse schouders. ze zitten werkelijk op het puntje van de stoel deze uitzending. Fop en Riemer. Foppe en Riemer. Ja. Dus de overdenking Oh, ja. is Foppe of Riemer. Wat een vies lag die eigenlijk. Ja. Maar je moet kiezen. Wat een Moet rat. ik Ja. En we komen er net op en waarom. Wat een rat. Ja. Je kan ook gewoon zeggen, Dit hebben Sander. we hebben nog nooit zo lang uitzien, jongen. Als ik thuis was hier, dan zoek ik je hem zeggen. Dit is immoreel. Dat hoeft geen antwoord. Ja, dit is ook kiezen tussen je kinderen eigenlijk. Oké, iets makkelijker? Nee, maar dit is... Nee, maar ja, Ja, dat is... vind ik ook. Dat is Oké, nou, iets makkelijker dan? allebei. Riemer of Annie? Ja, dat is Riemer, want Annie ken ik niet. Goed zo genoeg. Nee, maar goed, dat Nee. is er dan wel in die eigen Roelof show. neemt het Roelof. weer roer, hè? Ja, hij neemt het weer roer. Jongen, We jongen. doen nog een nij-overdenking. Voor deze keer doen we een nij-overdenking voor Sander. Het eerste in de skiën Voor is de van eerste. Het is een primeur. Niet moment. Dan komt hij, Sander. De nije algemeen directeur van SC Cambuur.
Maar dat worden Nico-Jan Hoogma of toch Geert van Thun? Kies het tussen je kinderen. Bij mij gelijk te hebben. Ik kies voor Geert. Ja, Nico. Hartstikke mooi. Hij is het laatst. Hij is het laatst. Hij zit er al. Hij wist jij als dat de moeten keer dat de wedstrijd net ook hier is. Oh, heerlijk, heerlijk. Goed zo. Snel bij, hè? Sander, die gedankt. Was hartstikke leuk dat er weer is. Ja. Ons dan voor hier. Dit is podcast. Graag ons Nijwieken. Dag.